heel erg aan het malen of iets kan mengen. Als je nu bijvoorbeeld paté maakt, dan moet dat daar boven maken. Nu is dat wel een machine dat heel lawaai maakt. Ja. Machine. Wachten jullie? Jullie wachten. Dus dat is paté, je hebt hier hespen, je hebt hier pensen. En dat is pensen dat hier omhoog gaan. De zwarte pensen die worden straks gemaakt. Worst, dat is hier ham, dat is lever dat aan het zouten is. En dat zijn koppetjes dat aan het zouten zijn. En die varkenspoppen daarmee, die gaan wij kopen. En dan gaan we paté maken en geperste koppen dan. Want die wangen, dat is super lekker. Die oogstjes die gaan eruit. Hè. Die eten we niet op. Hè. Maar dat wordt zodanig gezout. Dat zijn hier kongsjes bijvoorbeeld. Kongsjes. Je hebt hier varken zo. Ah ja, de woordjes die varken nog aan. Want dat voelt. Dat voelt koud en stijf aan. Hè. Koud en stijf aan. Dat is goed. Ja. Niet te dicht erbij staan. Ik moet dichtbij niet aanduwen, hè, want als die machine niet pakt, ben je zo. Ja, een beetje achteruit. Achteruit, hè, niemand weg, hè. Rustig, wat gaan ze doen met dat? Zo'n stuk rundvlees, dat gaat zo rood worden als iets. Maar nu zit dat aan het zouten, dus als jij te lang in een bad ligt, dan heb je zo'n raar velken, hè. Ja. Alleen dan Hier heeft dat daar allemaal al klaargemaakt voor te verkopen in de winkel. Dat zijn wat? Kalfscoteletjes. En dan zijn kalfsgebraden. Ja, Côte de veau. Agneau, petit, dat is heel Dat is mini frikadelle. Wat een lekker. Mini frikadelle. En hier is het warm. Dat is pikant. Misschien iets geven. Iets aan.